Beste leerlingen van B1, zoals beloofd ga ik verder met dit verhaal. Je kent het ook aan de afbeelding hiernaast. De bewoners van Bonaire begroeten Vespucci en zijn mannen vriendelijk. Omdat er weinig drinkwater op het eiland was, kauwden ze op bladeren die de dorst deden afnemen. Al snel namen de Spanjaarden afscheid en zeilden door naar Curaçao. Op zoek naar drinkwater gingen een paar mannen aan land. Ze waren bewapend en erg alert. Niet alle inwoners op de pas ontdekte eilanden waren vriendelijk. Ze waren al eerder met giftige pijlen beschoten. En opeens zagen de mannen een paar huizen staan. Uit de huizen kwamen prachtige vrouwen gelopen. En allemaal langer dan de Spanjaarden zelf. Ze waren vriendelijk en boden de Spanjaarden wat te drinken aan. Die hadden ondertussen een plan bedacht om 2 vrouwen te ontvoeren en als cadeau aan de koning van Spanje te geven. Maar toen kwamen er 36 gigantische mannen terug in het dorp, bewapend met grote stokken en pijl en boog. Hierdoor vertrokken de Spanjaarden snel en zo kreeg Curaçao de bijnaam Isla de los Gigantes. Nou, denk zelf even na, is dit verhaal echt waar? Het is wel het verhaal dat mensen in Spanje over deze reis van Amerigo Vespucci te horen kregen. Maar het kan niet kloppen, want ze hebben ook naar de lengte van de mensen toegekeken. Aan de hand van de mensen die er begraven zijn op Curaçao. En die graven waren natuurlijk niet echt zo groot. Ja, dit is een soort mening of een soort verhaal dat een beetje is bedacht, verzonnen voor een deel. Ja, maar daarom Isla de los Gigantes. Daarom is het die naam geworden voor Curaçao. En die naam is gegeven door Amerigo Vespucci. Ja, we gaan even verder. Curaçao werd dus ontdekt door Amerigo Vespucci en meneer Ojeda. En zo werden de ABC-eilanden ook verder ontdekt. Maar helaas voor Curaçao werd het eiland Curaçao en Aruba Bonaire al snel gezien als Islas Inutiles. Ja, wat zoveel betekent als nutteloos eiland. Dus dat werd het eigenlijk al snel zo gezien. Ja. Nou, dat is natuurlijk niet leuk voor de ABC-eilanden geweest, want wat gebeurde er met onze nutteloze eilanden? Slavenhalers kwamen op onze eilanden, indianen wegvoeren, weg van deze nutteloze eilanden, en ze werden getransporteerd naar Hispaniola, wat je hiernaast een kaartje van ziet, en daar werden ze te werk gesteld in kopermijnen. Dus ze werden vanuit Curaçao naar Hispaniola gebracht. En ze werden te werk gesteld in mijnen zoals deze. Ja, dus werden naar Hispaniola gebracht. En ze werden in mijnen, zoals je die hierboven ziet. Daar zo. Spatiedruk. Werden ze te werk gesteld. Ja, en dat is natuurlijk niet fijn. Dat ze in die mijnen te werk gesteld werden. Kom in. Plaatje van mijn. Bon. Ja, nou, dit soort mijnen heb je ook in Spanje, waar koper uit de grond werd gehaald. Men noemt dat gedolven. En dat betekende dus ook dat ze van de koper, wat een metaal is, konden ze ook munten maken.